Je hoort niet bij elkaar. Goeie. Hallo. Hoi. Dat weer al. Nou, wat leuk dat jullie er zijn. Ja. De jarige zit in de kamer. Dus kom maar verder. Doei. Nou, een groot feest. Ik heb voor de morgen kleren aan en toen zei mijn dochter uitwandelen. Het is vierste ouderwet. Waar je als mama in het zonnetje zetten. En wat hebben we toen gedaan? Een brief geschreven. Een brief geschreven. Hallo dorpsbewoners. Op 3 februari 2022 wordt onze moeder Detje Triemstra 80 jaar. Haar hobby is het hele jaar door honderdtallen kaarten te sturen naar allerlei mensen die ziek zijn, of jarig, zomaar of overleden zijn. Nu leek het ons heel leuk, mijn zus en ik, wij zijn dus dochters van Detje, om iedereen in het dorp te vragen om haar deze dag te verrassen met een leuke kaart. Wat zal ze dit leuk vinden? Geet me trouw, geet me trouw. Ik heb er aan zijn baan gewoon. Maar ik stuur zelf ook altijd elkaar niet. Ik heb van 400 voortgestuurd. Het is er gewoon insloopt. En ik mocht het graag doen. En ik mocht graag schreeuwen. Niet alleen met Chris, maar ook met de jiddies. En als ik dan weer wat in de kranten zag, een geboorte of zo. Oh, wat leuk, dat is daarin van. Nou, kaartje per post. Ik moet ook altijd een kaartje zien, hoe is haar. Maar ja, ik weet het niet. Daar ben ik misschien wel verliefd op worden. En mijn man die zei dus toen op les, want het kostte al wat, maar die postzegels, zei dat, doe maar eens inkrimpen. Ik zei, kast jongen, ik weet net hoe ik het gaan had. Want ik zei, ik weet net waar ik oorslaan had. Die postzegel, daar staat mijn moeder op. Bij onze moeder op. Wij bestellen wel 5 keer 100 doosjes per jaar. Zoveel schrijft mijn moeder. Naar iedereen. En ze gaat maar door. Heb je hem dat ook oernaam? Schroefde ik zo volle kaartjes? Nee, ik zelf niet. Maar ik maak wel kaarten. Oh. Hoeveel kaarten maak ik aan de wand? 220. 220 kaarten heb ik aan de wand. En dan heb ik hier ook nog heel veel kaarten voor mij te liggen. Er zijn heel veel kinderen die hebben Detje een kaartje gestuurd en een kleurplaat. En deze die vond ik heel lief. Jij stuurt iedereen een kaart en als iemand jarig is, dan eet je met hem taart. Als jij er niet was, was de wereld een stuk minder leuk. Nou, die is zo mooi. Hoe lang zie je nog terug? Maar die kaartjes schreeuwen. Nou, leven, zolang ik gezond blijf. Zeg ik het samen zeggen? Want ik weet net hoeveel jaar ik naar de goede ga. Hoera! Kaart open doen. Ja. We hebben een cadeautje voor dit. Van de hele klas. Iedereen die me een kaart stuurd had en bracht dat in de brievenbus hier in Boerum en overal wij. Bedankt. Ik ben er heel erg blij mee. En het is overweldigend hoeveel ik van het kregen heb.